Ik hier trouwens nog een vraag van Berend uit Bolsward. De grutto is nationale vogel, de skriers. Breed de skriers alleen nog maar in Nederland? Ja, Berend, dat is wel een goede vraag. Hé, wat zeg ik daar? Welkom thuis, grutto. En nevens mij zit ze erbij. Ja, die ken ik al eens in vrede. Hé, die zit ze. Hey, Reinoud. Welkom thuis, grutto. Ja, maar dit spandoek willen wij zien dat wij nooit haar van Gruidenvoer zitten in deze krieten. Maar een skriers kind toch net lezen, zit ze? Dat is weer. Maar ik heb wel een vraag van zitten, want daarom ben ik hier. En die vraag die komt van Berend uit Bolsward en Berend die vraagt zich af, breed de skriers nou alleen nog maar in Nederland? De West-Europese populatie bestaat uit 40.000 span. Daarvan breeden 30.000 in Nederland en daarvan bij roepen zo'n heel toe in Friesland. En is dat altijd zo best? 50 jaar te back winnen dat er misschien wel 40.000 span Reinoud. Maar wij zeggen kom, wij proberen met boeren die delgong om te keren. Zullen we eens even kijken of de skriers nog thuis is? Wij zullen even zitten. We rennen een paar stappen vooruit. Zo Reinoud, hier voort achter dat plasdras, daarin een stuk of 10 skriers te wijzen. Oh ja. Verder juist hier ik op de rand, de straalliep, de tjerk, ik heb hem jet, de liep, draait door de juk. Nou zit ze. Ik denk dat de vraag van Berend wel beantwoord haast. Dank u wel. Graag hier. Haast er nog een vraag over een skriers of een leep of een orengraaidenvogel of was te weten hoe de boer de graaidenvogel naar zijn loon haalt? Stuur die vraag dan op met een filmpje via WhatsApp naar dit nummer en dan zorg ik je weer in een nieuwe video. Hoi!